om aanwezig te zijn, gewoon om mijn gezicht te laten zien bij deze manifestatie. Omdat ik gewoon titel belangrijk vind dat er niet bezuinigd wordt op de cultuur, maar dat is de fleur van het leven. Ik ben Frank van der Velde en ik werk in het Fries Museum. En ik vind cultuur uiteraard heel belangrijk. Ik zit op Friese taalles, dat is erg leuk, dus ik begin iedereen hier steeds beter te begrijpen. Veel succes, ook met deze actie. Ja, hallo. Ik ben Oets en ik ben hier om te protesteren tegen de bezuiniging op cultuur. Dat loopt de spuigaten uit. Nou, ik ben hier omdat ik het wel eens ben dat er veel te veel geld moet worden betaald voor de cultuurbenden en voor de band en dat het nodig is dat er meer muziek op straat. Ik steen hier bij de Waag en wij demonstreren vanwege de bezuinigingen op de cultuur. Maar ik steen hier vooral om te vieren dat we zo'n prachtige cultuur hebben. Dans en stemexpressie en we hebben muziek en schilderingen en fotografie. En het is geweldig leuk om hier te wezen en er zijn een hoop jongeren. En ik geef het woord en we bloeien demonstreren. Schreeuwen, ja. Lekker kinderen, het was hier net een dierenmoedige troep weer. Wat verdikje, dat kwam we net aan. Zo. Ja. Deze bezuinigingen binnen net goed. We moeten meer doen aan cultuur in steeds van minder.